werkerij biedt de jongeren meer begeleiding als gemeentes dat doggen. Bij problemen met wijn, middelengebroek, financiën of een combinatie daarvan. Het is voor jongeren rond zo'n 20 jaar, zoals Jordi. Ik had wat kleine probleempjes met mezelf. Ik had er hulp voor gezorgd. Hoe lang zit je hier? Ik zit hier een paar maanden. En wat doe je dan zoal? Fietsen maken? Ja, ik maak fietsen. Ik ben aan het sporten. Ik ben bezig in de studio. Echt super tof om het allemaal te doen. Maar het is niet dat je fietsenmaker wilt worden bijvoorbeeld? Nee, ik wil absoluut geen Je fietsenmaker wil absoluut worden. geen fietsenmaker worden. De jongeren hebben vaak een historie met uitval op squallen of komen via jeugdzorg. Gewoon wie er zelfs dakleers. Bij de werkerij worden alle problemen integraal aangepakt. Het is op maat qua lengte, qua intensiviteit en de middelen die je inzet. En daar voorziet de participatiewet op dit moment niet echt in. De trajecten vanuit de gemeente met participatiewet die zijn vrij begrensd in duur en vorm. En deze groep jongeren die hebben daar meer maatwerk in nodig. En daarover zijn we in gesprek op dit moment met de gemeente. Want die jongeren die vallen echt tussen wal en schip. Die vallen tussen wal en schip, ja. Als ze er rond daar binnen, kunnen ze naar squallen of aan het werk. Zo hebben we jongeren gehad die naar het Friesland College kon gaan, of meerdere jongeren zelfs, maar onlangs net weer. Maar we hebben ook jongeren gehad die uitstroomden naar het bedrijfsleven, dat die daar toch een werkplek hebben gevonden. Er is een jongere geweest die is naar een meubelmaker in het vak gegaan. En Jordi is een stuk positiever worden. Het is gewoon heel tof om gewoon hier naartoe te gaan. De mensen zijn echt leuk. En ja, het heeft gewoon een goed gevoel. Ik wil gewoon terug naar school. Dan doe ik mijn beveiligersopleiding. En natuurlijk dat ik die wil halen. En dan wil ik gewoon aan de slag als een beveiliger. De werkerij helpt op dit stuit aan 30 jongeren.